Ja, grote smurf! Een smurf kan hier ook nooit eens rustig slapen. Luilak, grote smurf gaat iets heel belangrijks meedelen. Kom mee. Ah, maar natuurlijk muziek, smurf. Ik loop vlak achter je. Vandaag, mijn smurfjes, is het Valentijnsdag. Hoera, Valentijnsdag! Ik hou van Valentijnsdag. Jonge Valentijnsdag. Het is een dag om de liefde en de vriendschap te vieren en zich voor te bereiden op de jaarlijkse komst van Amor. Ja, voor Amor. Ik hou van Amor. Ik haat Amor. Nou, er is heel wat te doen, dus actie, smurfen. Ja, grote smurf. Aan mijn lievelingsvalentijntje, ik. Voor mij. Oh. 1 voor grote smurf en 2 voor mij. 1 voor lol smurf en 3 voor mij. En nog 4 voor mij en dan... Het is Valentijnsdag, smul smurf. Gelukkige Valentijnsfeest. Wat ben je eigenlijk aan het doen, klungelsmurf, zeg? Oh, ik ga een paar Valentijnsbloemen plukken voor Smurfin. Je kunt toch geen bloemen vinden onder de sneeuw? Oh, nee. Tuurlijk niet. Dat weet iedere smurf toch? Het leven is kort en de tijd vliegt. Wie wil mijn Valentijnsgroet? Wie biedt? Ik ga een grote surprise maken voor Botige, want hij is zo sterk. En ik moet er ook nog een voor Dichter maken, want hij is zo gevoelig. En Smulsmurf, niemand kan van die lekkere koekjes bakken als hij. Ik maak er voor hem ook een. Maar dan voelt Klungelsmurf zich overgeslagen. En Grote Smurf dan, en Knutsel, en Lolsmurf, en Luilak, en... hoef ik maar 1 Valentijnsurprise te maken. 1 surprise voor mijn eigen, enige en echte prins Smurf. Maar waar zal ik hem ooit vinden? Amor, ik weet dat Amor kan helpen. Lieve Amor, laat mijn Valentijnswens in vervulling gaan. Joehoe! Kleine wolkvrienden, waar zijn jullie? Joehoe, niet zo schuchter. Ik ben het maar, Amor. Haha, waarom verzetten zij er zich toch tegen? Weten zij dan niet dat de liefde de wereld doet draaien? Lieve help, wat is dat? Mijn eerste liefdesvogel van het jaar. Als Amor hen met zijn pijlen treft, dan zijn zij diep getroffen. Azrael, mijn briljante nieuwe smurfvallen zijn een eindje verderop. Voilà, eindelijk. Ik heb er een paar gevangen. Ik weet dat jullie daarin zitten. En nu zijn jullie van mij. Maar wat is dit, zeg? Verrassing! Gelukkig Valentijnsfeest! Denken ze dat ik helemaal gek ben? Wat is dit? Een smurfbijvogel. Het is al wel geen smurf, maar we hebben tenminste te eten. Ik haat die gemene smurfen. Haat ze, haat ze, haat ze! Karkamel, hij is zo'n slecht mens. Het zal wel niet veel helpen, maar dan gaat hij weer. Spelen met mijn smurfvallen. Die walgelijke smurfen, ik krijg ze nog wel. Al is het het laatste wat ik ooit doe. Horen jullie dat, smurfen? Horen jullie dat? Het zou een stuk beter voor de wereld zijn als al deze blauwe beestjes werden gebakken, ingemaakt, geroosterd. Ach, het heeft geen zin. Karkamel heeft een hart van steen. En de enige manier om hem verliefd te krijgen is hem een vrouw te laten ontmoeten die even hardhartig is als hij. Er moet toch een andere manier zijn om de smurfen te vangen.
Denk, Asrael, denk, denk, denk! Ja, ja, ja. Misschien moet ik wat eten. Ik denk beter met een vol maagje. Ziet het er niet verrukkelijk uit, Asrael? Ja. Wacht, hé, wat hebben we hier? Lieve Amor, laat mijn Valentijnwens in vervulling gaan. En stuur mij een knappe, intelligente, blikse, romantische en sterke prins Smurfin. Liefst van Smurfin. Dit is perfect. Dankzij deze stomme vogel krijgen we spoedig de Smurfin. En al die andere ellendige blauwe smurfjes. Precies daar waar ik ze hebben wil. Nee, nee, nee. Alweer fout. Veel te kort. Te lang, te dik, te dom. Jij bent ook ongeschikt. Geen sprake van. Nee, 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 fout, fout. Uit mijn ogen. Het is bijna tijd en nog steeds geen kat. Ergens daarbuiten loopt de volmaakte kat. De kat die precies beantwoordt aan de oude Egyptische legende. De kat die de krachten zal ontsluiten van de magische wensput. Ik moet die kat vandaag vinden, want in geen 1000 jaar zal op Valentijnsdag de maan de zon opnieuw onzichtbaar maken. Ik weet dat die juiste kat bestaat, maar waar? Ik zocht vandaag tot hoog, maar misschien niet laag genoeg. Gargamel, die oude gek, die heeft een kat. Ze houdt van me, ze houdt niet van me, ze houdt van me. Hey, moet dat? Er zijn smurfen die proberen te slapen. Oh, hey, vogeltje, gelukkig Valentijnsfeest. Hey, wat heb je daar? Goeies bedankt, vogeltje. Mijn eerste Valentijnsbrief van het jaar. Geef mij maar, men krijgt geen Valentijnsbrieven van vogels. Het is een Valentijnsbrief, maar hij is niet voor jou, zie je. Hij is voor de Smurfin. Nou, dan kan ik hem maar beter naar haar brengen, hè. Smurfin, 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 ik heb een Valentijn. Oh, Klungel. Hier, Smurfin, hij is voor jou. Een smurf bij je vogel bracht hem. Oh, mijn liefste Smurfin, ik kan niet leven zonder jou. Kom alsjeblieft naar me toe bij de grote eik. Ondertekend Prins Smurfy. Oh. Oh, jij Smurfin, voel je je wel goed? Oh, Klungel. Ik heb me nog nooit zo smurfen gevoeld in mijn hele leven. En bedankt voor het brengen. Oh, geen dank, Smurfin. Mijn Valentijnswens komt uit. Mijn eigen lieve Prins Smurfy wacht op mij. Ik kom nog te laat. Oh, welke jurk moet ik aan? Nee, te lang, te kort, te oud, te... Smurf, hier ben ik. Prins Smurf, niet verlegen zijn. Oh, Prins Smurf, waar ben je? Hier, mijn liefste Smurfin. Hier ben ik. Gargamel. Wie verwachtte je dan, dommertje? Prins Smurf, niet zo vlug. Je bent niet van mij. De liefde gebruiken om mij te strikken is een nieuw laagdrecord, Gargamel. Je bent gemeen, akelig, lelijk. Ik hou ervan als je kwaad bent. Daar zul jij voor moeten. De smurfen zullen me redden. En dat is precies mijn bedoeling, schatje. ik bak er een paar, ik kook er een paar en dien er een paar op zich koud. Ik rooster er een paar en braad er een paar en kruis ze met peper en zout. Hierin staat ergens precies het goede Valentijnsidee voor het lieve smurfinnetje. Grote smurf, dit is een heel bijzondere Valentijnsdag. Een algehele zonsverduistering. Dat betekent dat wanneer het helemaal duister is, een slecht mens een slechte wens heeft gedaan. Ach nou ja, niemand weet van de krachten van de wensput af. Breng deze boodschap naar tovenaar Gargamel. Nog maar 3 uur tot de zonsverduistering. 3 uur en mijn wens is vervuld. Het leven is kort en de tijd vliegt voort. Poëzie is mooi, maar geef mij maar wat te eten. Frietzak. Oh, hier stop ik altijd graag, met uitzondering van Moppersmurf natuurlijk. Ik heb hier mijn beste staaltjeswerk verricht. Ik haat dat Valentijnsdag. Oh, Moppersmurf maakt mij altijd zo kwaad. Gelukkig Valentijnsdag, Smurfin! Smurfin!
Smurfin! Hallo, Smurfin. La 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 la. Grote Smurf, Grote Smurf. De Smurfin is weg. We vonden alleen dit briefje, Grote Smurf. En daar staat op, mijn liefste Smurfin. Kom alsjeblieft over een uurtje bij de Grote Eik. Ondertekend Prins Smurfie. Dat is weer afkomstig van Karkamel. Karkamel? Vlug, Smurfjes van me. Er is geen ogenblik te verliezen. Ja, Grote Smurf, dit is maar al te waar. O, Smurfin, zie je nou wel hoe je domme hartje je in gevaar heeft gebracht? Liefde is echt blind en Gargamel is... Hé, hey, wacht op mij! Lach, kleine Smurfin. Nog even en al je vriendjes zijn gezellig bij je. Wat spook jij hieruit, je eng beest? Stomme vogel. Nou, van wie zou dit zijn? Mijn beste Gargamel, jouw kat kan wel eens een kat zijn waar ik naar zoek. Als hij de gewenste eigenschappen heeft, dan zal ik je rijkelijk belonen in goud. Mijn aanbod geldt tot midden op de middag van Valentijnsdag. Ondertekend Gloritris. In goud op Valentijnsdag. Dit is vandaag. Ik vraag me af wat ze wil met die stomme waardeloze kat. Azrael, we gaan samen een fijn reisje maken, wij alle drie. Maar eerst moet ik een verrassingje achterlaten voor je vriendjes. Shh. Boetige, hippe, Smulsmurf, de deurknop. Ja, grote Smurf. Stop! Wat is dat? Nou, voorzichtig. Ja, ja grote Smurf! Oh, nee. Wat is een grote Smurf? Een briefje van Gloritris. Oh, wie is dat? Een gemene tovenares en ze wil Azrael kopen. Die oude kat? Dat is de beste mop die ik ooit heb gesmurfd. Hè? Dat is niet om te lachen, lol, Smurf. Hoe ongeloofwaardig het ook mogen zijn, er is een kans dat Azrael de sleutel is die Gloritris nodig heeft om de krachten van de magische wensput te ontsluiten. De magische wensput? En er is nog maar weinig tijd over tot de zonsverduistering. Hou op met dat geklaag, zelfzuchtige kat. Ik heb je al die jaren gevoed en nu wordt het tijd dat je me terugbetaalt. Gloritris. Ben je hier? Gloritris. Hallo. Ja. Welkom, Gargamel. Welkom. Ah, prachtig. Je hebt je kat meegebracht. Ja, inderdaad. En ik zit op een goud te wachten. En wat is dat ding? Ik ben geen ding. Ik ben een Smurfin. Oh, ze is maar een mascotte. Wel, ieder zijn eigen smaak. Eerst kijken of de maat klopt. Heel goed, heel goed. Werkelijk volmaakt. Volmaakt. Oh, mijn mooie, prachtige kat der katten. Eindelijk heb ik je gevonden. Dus afgesproken. De kat is voor jou en het goud is voor mij. Ja, natuurlijk. En hier komt de betaling dan. Ja! Honger, mijn schatje? Nee, nee, mijn schatje. Vergeet dat smurfinnetje maar. Wij hebben belangrijker dingen te doen. Laat me uit, jij oud wijf. En we moeten snel. Zijn, want alleen bij zonsverduistering zal de magische wensput een wens verhoren. Zonsverduistering? Magische wensput? Oh, kon ik die maar vinden en een wens doen voor Prins Smurf. Ik krijg je nog wel, Gloritris. Het enige wat jij gaat krijgen zijn vlooien. Eindelijk zal mijn dorst naar wraak op deze ellendige wereld worden gelest. Mijn wens zal zijn een wereld zonder liefde. Oh, wat een vreselijke wens. Van mij mag hij nooit uitkomen. Is het nog veel verder, Grote Smurf? Niet veel verder. Hoeveel verder nog, Grote Smurf? Niet veel verder. Is het nog veel verder? Ja, veel verder. Ik moet bij die wensput zijn voor dat rare wijf.
Als er wordt gewenst, dan is het door mij. Het is mijn kat en het zal mijn wens zijn. En met die wens zal ik voor altijd verlost zijn van die ellendige rotzwerfjes. Mijn kat stelen, hè? Maar dat gaat zomaar niet. De magische wensput ligt net achter het woud van de gifdorens. Rustig, mijn schat. Jou kan hier niets overkomen. Nog mij, zolang ik je bij me heb. Het koninklijk bloed in je aderen kan een gifdoren in stof doen veranderen. Kijk maar. Zie daar. Ja, ja. Deze giftige kruiden hebben geen macht over jou. Jij bent van koninklijke bloede. Opzij, dorens. Jullie hebben je meester ontmoet en dat is Azrael. Ja, ik... Goed zo, Azrael. Kijk, de zonsverduistering. Wow. Jullie duivels aanschouwt de god van Bas. O Bastiama. Mijn kat stelen, hè? Goed zo, mijn schat, goed zo. Je bent waarlijk gezegend door de goden. Oh, ik wist niet dat het zoeken naar de magische wensput zo uitputtend was. Oh, wat ziet het er hier eng uit. Oh, als ik die magische wensput nou maar vind voor Glorhydris en een wens kan doen voor mijn eigen prins Smurfy. Oh, de zonsverduistering is begonnen. Ik moet opschieten. Ik moet gewoon dapper zijn. Het is hier niet leuk. Helemaal niet leuk. Laat me los. Dapper zijn, Smurfy. Dapper zijn. Er is niets om bang voor. Smurfin! Ik ben zo blij dat je er bent, Amor. Dat ben ik ook, Smurfin. Wat in liefdesnaam ben je hier aan het doen? Ik probeer de magische wensput te bereiken voor Glorhydris om mijn wens te doen voor mijn prins Smurfy. Nou, Smurfin. Onthoud dat de beste plaats om de liefde te vinden niet in een wensput is of in een prins, maar in je eigen hartje. Dat kun je beter aan Glorhydris vertellen. Ze gaat naar de put om haar slechte wens te doen, dat alle liefde uit de wereld verdwijnt. Een wereld zonder liefde is een wereld zonder leven. We moeten haar tegenhouden. Ik moet grote Smurf direct waarschuwen. Houd je vast. Zie daar, Azrael, de wensput. Voldoe aan een wens van een wereld zonder liefde. Een droom die jij alleen maar waar kunt maken, mijn schat. Ja, ja. Gaat heen, gemene beesten. Azrael is van koninklijke bloede. Jullie moeten ons doorlaten. Ja, koninklijke bloede. Er is niets te vrezen, Azrael. Terug naar jullie slijk, slangen. Of onderga de vloek van Bas. Grote Smurf, is het nog ver? Ach, hou je mond nou toch eens! Grote Smurf, ik heb de Smurfin gevonden in het woud van de gifdoorns. Is alles goed met je? Ja, maar de rest van de wereld verkeert in groot gevaar. Glorhydras is op weg naar de magische wensput om te wensen voor een wereld zonder liefde. Wereld zonder liefde? Kom eens, Smurfjes van me, er is geen tijd te verliezen. Het duurt niet lang meer, Azrael. Hier, mijn schat, je moet uitgehongerd zijn. En nu, mijn schat, is het ogenblik gekomen. Je ziel moet worden geofferd aan de machten van de put. Glorhydris, Israël. Oh, ik hoop dat ik niet te laat ben. Opschieten, Smurfen, opschieten. O wensput, met al je machten, toon dan nu je toverkrachten. God Bast heb ik al geofferd. De kat, vervul mijn wens nu, ik smeek je dat. Ah, hoe kom jij? Niemand spot me, Gargamel, en gaat de ongestraft vandoor. Hou je bek! Daar! O wensput, met al je machten, toon dan nu je toverkrachten. God Bast heb ik al geofferd. De kat, vervul mijn wens. Nu, ik smeek je dat! Vallen! Jullie kunnen mij niet meer tegenhouden, Smurfen! Niemand kan me nou nog tegenhouden! Nou, ik kan dat wel!
De zonsverduistering is totaal! De krachten van de kosmos staan in volgorde! Nu wens ik... Blee! Oh, magische put! Ik wens dat alle smurven mogen... Ellendige gek! Wensput, wensput, ik wens dat de wereld zonder... Oh, Gargamel, oh lieveling, laat me je helpen. Glorhydrus, mijn liefste Glorhydrus. Oh, schatje. Bah, liefde is inderdaad blind. Oh, magische wensput, ik wens dat mijn prins Smurf hier... Pas op, grote Smurf. Ik wens dat we allemaal weer terug zijn bij mijn horen. Nee, nee. Oh, eindelijk. We zijn alle gezond en wel, of zijn we dat niet? Nou en of, Brilly. En er zal geen nieuwe zonsverduistering op Valentijnsdag zijn. In geen 1000 jaar. Oh, nou, voor alle zekerheid ga ik het maar even in mijn agenda noteren. Oh, Grosmurfin, het spijt me dat je je prins niet gevonden hebt. Oh, maar dat heb ik wel, Klungel. Ja, hoor. Oh. Ik heb een heleboel prinsen Smurf gevonden. Alle dapper genoeg om hun leven voor mij te wagen. Oh, ik hou van jullie allemaal. Ja! Zeg, ik denk dat mijn werk hier is afgelopen. Tot ziens, Smurfen. Tot ziens, Amor. Gelukkig Valentijnsfeest. Ik haat nog steeds Valentijnsdag. Nou ja, ik moet toch iets overhouden voor volgend jaar. Yeah.